Hoi, welkom bij de videohop van het Steppin' Up Dreamgirls Team en Friends. Vandaag hopen we met een leuk aantal dames. Thema is kerst en ik heb voor deze videohop een heel cute doosje gemaakt. Vergeet na mij niet door te hoppen naar de volgende in de hop. En dat is volgens mij deze keer Caroline Bonen. En zullen we maar gewoon gaan beginnen? Camera draaien. En aan de slag. Daar, een doosje, zei ik al, hè? En het is niet zomaar een doosje, het is een threefold. Heel simpele aankleding. Het gaat vandaag echt puur om een doosje. Ik heb er een labeltje aangemaakt, er zit een kersttakje bij gestoken. En we kunnen hem los gaan trekken. Ik laat hem gewoon alvast even zien. Ik heb er een flink stevig knoopje in gemaakt. Zo, die maken we los. En dan kun je hem zo openvouwen. En dan heb je hier een boxje. Hier een boxje. En nog een grote box. Voilà. En dat, daar gaat het eigenlijk vooral om. Deze gaan we vandaag maken. Ik heb deze doosjes. Die twee buitenste, die heb ik er eigenlijk precies verkeerd om aangezet. Daar gaan we zo meteen even op letten dat ik het goed ga doen. Ik leg deze even aan de kant. Dan gaan we beginnen met een groot stuk designpapier. Van 21 bij 29 centimeter. 21. Dit kun je dus ook van kaartkarton doen. En 29 centimeter. Die ga je rillen. Op 2. Of 5,5. Op 15,5. En op 19. Je draait hem terug naar de korte kant. Die ga je dan rillen op 2. Op 5,5. Dan draai je hem om. Dan ga je hem nog een keer rillen op 5,5. En op 2. Heb je alle rillijnen erin. Nou moeten we heel veel weg gaan snijden en weg gaan knippen. Allereerst die hoeken aan de bovenkant. Dus deze hoeken mogen er helemaal uit. Nou, dat ga ik eventjes met de snijmachine doen. Dus ik leg hem hier aan op 15,5. En dan ril ik, of dan snij ik tot aan de eerste rillijn. Dat doe ik ook aan de andere kant, op de 5,5. Insnijden tot aan de eerste rillijn. Dat scheelt je alweer een heleboel knipwerk. Dan mag dit eruit. En de andere hoek gaat eruit. Dit worden plakranden zo meteen, dus die knippen we ook helemaal in, tot aan die rillijn. Nou is de keuze, je kunt die 2 centimeter laten staan, want die plak je makkelijk naar binnen toe. Of je kunt hem eraf knippen. Ik laat hem staan. Maar wil je er niet een dikke plakrand hebben aan de binnenkant, dan kun je hem eraf halen. Zo, dat gaan we ook hier doen. Die knippen we op dezelfde wijze in. Tot daar. Tot daar. Deze knip je in. En hier knippen we in. Dan hebben we de basis voor het boxje hebben we helemaal klaar. Die gaan we gelijk in elkaar zetten zometeen. Zo. Dat is allemaal overtollig. Die mag eventjes aan de kant, die heb ik straks weer nodig.
Dat is allemaal klaar. Dit hou je dus over. Deze flappen. Dit is wat je overhoudt. Dat gaan we ook vastzetten zo. Dus we gaan eventjes de vouwlijn erna trekken. Hop. Hop. Die vouwlijnen. En deze. Deze randjes mogen ook eventjes gevouwen worden. Van die lange flappen hoeft het niet, want die gaan we zo meteen eerst naar binnen toe plakken, zodat het doosje in elkaar komt. Nou, dan gaan we aan deze kant beginnen met de vouwlijnen. Hop. En hier nog twee. En dan hebben we ze allemaal erin. Dit wordt vastgeplakt aan deze rand. Dan gaan we eerst eventjes iets afschuinen. Want dan past het over het algemeen net iets beter. Nee, dat kun je plakken met tape. Je kunt het plakken met Tombow. Net wat je het prettigste vindt. En als je dat fijner vindt, dan kun je ook die 2 centimeter nog afhalen. Maar ik vind het wel, omdat het designpapier is, wel prettig dat je goede lange plakflappen hebt. Dus die gaan we gelijk vastzetten. Op de juiste plek. Dus dat is hier. Deze plak ik daarheen. En dan let je hier goed op dat je recht, netjes recht tegen die hoek aan hebt. En vast is vast, hè. Tombow duurt even voordat het vast zit. Maar als het vast zit, zit het ook goed vast. Zo. Wrijf hem even extra. Dat doe je vervolgens ook met deze. Met het andere strookje. Zet je vast aan de binnenkant van deze flap. Goed recht tegen elkaar aan, die hoekjes. En die twee doen we ook even vastzetten. Als je alle flappen vast hebt zitten, dan gaan we deze randjes daar overheen vouwen en ook vastzetten. En ook dat doe ik eventjes met vloeibare lijn. Klap hem eroverheen. Vouwbeen er even overheen. Goed vastwrijven. Doe ik ook met deze, precies hetzelfde. Klap hem naar binnen. Vouwbeen erop. En ook de laatste. Dan heb je een mooi afgewerkt randje. En het randje is ook gewoon wat steviger. Daar niet ver genoeg naar binnen gaan. Zo. Daar moet er natuurlijk ook gewoon nog een sluitende deksel op komen, want dit sluit niet. Absoluut niet. Dus daar gaan we een stukje, heb ik een stukje kaartkarton voor gesneden van 17 bij 13,5 centimeter. En die ga je aan 3 kanten rillen op 3,5 centimeter. Deze op 3,5. Dus 2 keer op de korte en 1 keer op de lange kant. Oh.
Hier knippen we de hoeken er even uit. Alle drie die hoepjes mogen eruit. En dan wil ik ook even gelijk de hoeken afronden. Dat is altijd een wat fraaier gezicht als je hem dicht gaat vouwen. Dit is een retired pons, maar hij voldoet nog prima als hoekafrondertje. En ook hier, hoppatee. En de laatste. Zo. En ook hier de vouwlijnen even natrekken. En dan plakken we dit stukje bovenop het doosje. Bovenop de versteviging. Echt een versteviging voor het doosje. Het dekseltje op het doosje. Voilà. Netjes in het midden. En dan nog even met het vouwbeen eroverheen. Zodat het goed vast zit. Dan maken we hier nog een gaatje om hem zo meteen wat makkelijker open te kunnen maken in het midden. Dan weet ik uit mijn hoofd dat het 10 centimeter is. Dus dat moet op de 5. Dat geef ik even aan. En dan knip ik met een cirkelpons een klein stukje eruit. Zo. En dan is de basis, het grootste basisdoosje, is klaar. Past het hier nou niet helemaal? Ga niet doordouwen. Knip het eventueel nog wat schuinweg af. En kijk nogmaals of het goed past. Of die goed dicht wil. Zo. Die is klaar. Voilà. Dan heb je deze twee boxjes nog nodig. Daar heb je een stukje kaartkarton. Die ga ik dus wel van kaartkarton doen. Van 22,5 bij 21 centimeter nodig. Dus de breedte van het kaartkarton bij 22,5 centimeter. En die ga je rillen. Ook weer op de lange kant. Dit is de korte kant, denk ik. De 21 centimeter kant. Op de korte kant doe je hem op 2 en 5,5. Net als de grote box. Die doe ik op 5,5. Vijf en half en twee. Dan gaan we op de lange kant rillen op 2. Op 5,5. Op 10,5. Op 14. Op 14 en op 19 centimeter. Nou, draai naar de lange kant en dan ga je eerst hier insnijden tot aan de tweede vouwlijn. Hier. Op die 15,5. Net daarnaast. Tot aan die tweede vouwlijn. En dat doe je ook op de 5,5. Tot aan die tweede vouwlijn. En de rest kunnen we gewoon knippen. Maar die twee lange zijn wel fijn als je die even gewoon met het snijmes kunt doen. Zo, dus die twee zijn ingesneden. Dan gaan we dit wegknippen, want dit mag er helemaal vanaf.
dat weg. Daar knippen we nog een stukje weg. Zo, dus die twee hoeken zijn eruit. En hier mag je alles inknippen tot aan de tweede vouwlijn. Vervolgens knip je hier de hele 2 centimeter weg. Hier mag de 2 centimeter rand er vanaf. En hier mag die 2 centimeter rand er vanaf. Zo. En dat doe je ook aan de andere kant. Exact hetzelfde. En dan uiteraard ook hier weer alle vouwlijnen eventjes natrekken met het vouwbeen. Zo, die zitten. En dan gaan we hem in elkaar zetten. Dat betekent dat deze twee, die komen hier opgeplakt, die vier. En hier mogen we ook de hoeken even van gaan afronden, want dat wordt zo meteen de flap. Het sluitdeel. Van die langste kant rond je de hoeken af en ook hier in het midden eventjes een klein hapje eruit. Nou, dan ga ik nu een keertje met tape alles vastzetten. Kan namelijk ook. Dan zet ik op die flapjes tape aan de buitenkant. Ik zet er één tegen de vouwrand aan en één aan de buitenkant. En dan doen we hier aan de binnenkant op de flappen, alle drie die buitenste flappen, echt aan de buitenkant nog even een stukje tape zetten. Zo. Dan kunnen we hem in elkaar gaan zetten. Dan beginnen we met deze kantjes, die twee. En ik zet er gewoon ook nog wel eventjes wat extra tombo smerik erbij, zodat
zodat we ook nog een klein beetje kunnen schuiven. Zo, en die zetten we ook vast. Netjes ook weer hierin zorgen dat die hoeken goed aansluiten. Ook aan die kant. De hoekjes mooi aansluiten. Eventueel eventjes met het vouwbeen eroverheen. Zodat hij goed vast zit. En ook de andere kant doen we exact hetzelfde. Zijn kanten zitten vast. Nou, dan doe je hetzelfde als bij die basisdoos. Je gaat al die flapjes eventjes naar binnen plakken. Zodat die randen netjes afgewerkt zijn. En dan begin ik ook weer met de zijkantjes. Ja, en dan moet die natuurlijk aan het doosje gemaakt worden. Kijk, dat zit keurig. Dat is het basisdoosje. En dan wil ik die rondingen naar binnen houden. Dus hij moet nu zo op het doosje komen. Deze kant. Zo komt hij erop. En het past inderdaad keurig. Daar word ik blij van. Dan heb ik nog wat designpapier. Even kijken, dit was voor het deksel. Of eigenlijk voor de bodem. Die komt hier bovenop. En voor de zijkantjes heb ik twee stukjes van 10 bij 7 centimeter. Die ril ik nog even op 3,5 centimeter. En dat wordt de verbinding tussen die twee delen in. Die. En deze. En dus die zetten we vast op de onderkant van het boxje. Aan de grote box. Hier aan de zijkant van de grote box. En dan wel recht graag. En deze kant, die komt vast. En dan gaan we goed opletten. Hier zit de voorkant. Deze komt aan de binnenkant. En dan mag hij zo er tegenaan. Zo. En datzelfde doen met het andere doosje. Daar heb ik voor deze twee stukken ook nog designpapier gesneden. Dat zet ik er ook nog even op vast. Hier een stukje. En op deze stukje.
En dan moeten we nog even het midden van het doosje zoeken. Want we willen hem natuurlijk ook gewoon dicht kunnen maken. Net als dat ik hier gedaan heb. Er komt nog een stukje lint doorheen. En dat is super makkelijk. Die schuine lijn is 11 centimeter. Je pakt je lineaal. Je gaat diagonaal over dat ding heen. 11 centimeter, het helft ervan is 5,5. En dan ga je hier een gat maken. Dat doe ik ook aan die kant. 11, 5,5. Hoppatee. Nou, dan maken we er eventjes een stukje lint doorheen. Die gaat hier door. Even een beetje met de pooktool er doorheen. Knoopje erop. En die kun je eventueel nog vastzetten met een plakbandje. En dan zou je de binnenkant van het doosje ook nog af kunnen werken met wat designpapier. Dat ga ik nu niet doen. Dat ga ik later doen. Want ik werk het wel even af met designpapier. Maar als je dat lint even vastzet met een plakbandje, dan zit hij net wat steviger erin. Nou, die kant moet het lint ook nog even. Plakbandje erop. Ja, dan kun je hem natuurlijk versieren zoals je zelf wilt. Je kunt het zo veel en zo weinig doen als dat je leuk vindt. Hier heb ik ook een labeltje. Ik heb voor deze ook eventjes een labeltje gestempeld. En die plakken we er nog even op. Of die maak ik er nog even aan vast. Die schuilen we gelijk even af. Dat net even mooier als de lintjes schuin afgeknipt zijn. Die hangen we er gewoon aan. Strikje erin. Nou, als je het leuk vindt, kun je er nog een takje groen bij doen. Nee, je kunt er natuurlijk van alles bij doen. Dat was mijn bijdrage voor deze video. Na mij mag je nog even doorhoppen naar Carolien en de rest die meegedaan heeft aan deze video op. Ik hoop dat jullie een hoop inspiratie opdoen. En wens jullie bij deze alvast een heel fijn weekend. Vergeet het duimpje omhoog niet. En ben je nog niet geabonneerd op mijn videokanaal? Vind je het leuk om video's te kijken? Doe het dan zeker, want er komt momenteel iedere dag een video online. Met kerst- en winterinspiratie. Ik ga zeggen, fijn weekend en tot de volgende. Doei doei!